Hoe kun je nou geen man zijn en geen vrouw zijn? Ik zie wel elke dag als ik in de spiegel kijk, zie ik gewoon het bewijs dat er iets bestaat tussen mannelijkheid en vrouwelijkheid. Ik kom zelf uit de Bijbelbelt. Nou, daar betekent vrouwelijkheid al iets heel anders dan hier in Amsterdam. En in zo'n kleine afstand moet je nagaan hoe dat over landsgrenzen of over continentale grenzen heen gaat. Ik identificeer me als trans non-binair. Ik ben eigenlijk mijn hele leven opgegroeid als meisje, maar ik zie mezelf gewoon niet als man of niet als vrouw, maar gewoon als mens.